Scooters, een chillhoeken en sleutelje. Dat is hoe het stationnetje klust in de Westereen eruit zocht. Elke dag komen er zo'n 20 jongeren naar de locatie aan de Noorderstationstritten. Ja, zo je wat te dwaan, ze kun je bezig met de hand en ja, het is hier ook wel altijd gezellig. Dus, en voor de rest is er net heel veel te dwaan hier in de buurt. En dan is dit wel een mooie oplossing. Een van de jongeren die dijstig aanwezig is Hendrik Spoelstra. Hij had de brommers als hobby, naast dat er wel gewoon naar squallen gaat. Nee, ik wil later net iets met brommers doen, maar ik vind het wel leuker om mee bezig te zijn als de hobby. Maar er is wel iemand die er verstand van, had eerder op dit moment dan je net, maar die leert hij wel praten. Nou, ik vind hier altijd wel gezellig met de vrienden. Nou, en het bedrag wat krijgt, dat speelt natuurlijk wel met mij, want dat is altijd mooi mij dan. Wethouder Gerben Wiersma bracht baasje een bezoek aan het stationnetje. En zocht dat dit soort initiatieven tegengoed ontslaan. Ja, dus juist dat je vooral jongeren binnen die graag sleutelen maaien en timmeren en dat soort dingen. Maar er zijn ook jongeren die vinden het mooier misschien met zorgdingen bezig te wijzen of zo. Dus ja, we moeten wel heel goed zien van wat past nou bij een bepaalde groep. Dus daar moeten we communiceren wel mee aan de slag. Maar dit is al, nou, je kiest gewoon zien dat het werkt. En vooral de jongeren gaan er zelf voor. Hè? Dat is nou het mooiste. Wij bepalen net wat ze hier meisje. Dat betekent ze zelf. En wat ze nodig binnen het dek hebben ze bij helpen. Hè? Dus weer faciliteren. En ik denk dat dat wel een goede formule is. De gemeente Dantemadiel is druk dwaande met het wolwezen van jongeren, want daar zit echt wel enige nood. Aan de ene kant zorg ja, dat er een paar jongeren binnen die eigenlijk nog net heel goed weten wat ze matten. En soms alleen naartoe zitten. En misschien zelfs in de put zitten. Nou, dan is dit een mooie oplossing om ze weer verder te krijgen.